door te klappen. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Joert van Snits, de meest populaire podcast van het Noordelijk Halfrond. Ik zet het ITC-klokje weer op 15 minuten. En als het Jan oorgeeft, dan is het alweer voorbij. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de strategisch adviseur. Nee, ik moet zeggen, de voormalig strategisch adviseur van Snits, Dini Visser. Ha, goeie. Goeie, welkom dames. Ja, ik hier een witte wijn-tas. Ja, Want oors komt Dini net, hè? Nee, Oors dat komt klopt. Dini net. Dus, Ik ben net moeilijk, maar ja. er wordt wel wien op tafel. Ja. We kennen natuurlijk haar hoe de prachtige die-oewinning van Jappie Visser. Ja. Lokwenske de mooie Zonder strategisch adviseur Dini Visser. Ja, Precies, dat ken ik gewoon. dat ken ik. Dus Ja, gewoon winnen ja. hier op Snits. Ja. Maar er is breaking news. Ja. Er is breaking news. Oh jee. Bist je al op een hichte, Dini? Nee, ik denk net. Nou, laten we dan eerst proosten. Oh, Ja, eerst proosten. Proosten op de... Nou, op Ja. de Galacticos van Grauw. Ja. Ja, toch? Ja, Ja. proost, Ja. proost. De Bij Douwe Visser. Galacticos van Grauw Maar dan maar stuit bekend maatje het breaking news. Kom maar in, is Geertje. dat de Galacticos van Grauw brekt. Ja. Skipper Douwe Visser houdt op. minstens. Ja. Ja. Echt weer? Ja. Dat wist ik echt net. Nee. Oh, En Nou, en dan zie willen we- Albert neemt het door. nou, En nou, fantastisch. Nou, ja. willen we even een beetje heigerige journalistiek bij plegen. Dat Wat- snap ik. Ja, wat Jit de Notro die hinnen. Nou ja, ik ben wel verbaasd dat hij dat nou, of verbjusteren, moet ik dat zeggen, maar dat hij dat nou al bekend maakt. Maar mooi, ja. Wist, het is heel dubbel, want het is een fantastische zieler en de kerst er wel van genieten hoe zij terug de markt in. Maar ja, ik vind het heel mooi voor Albert. Ze al de neven straks met Ja, allen op het wetten. Dat is ook wel echt nog niet. Dat is een van de redenen, hè? Ja. Dat Jappino, Jasper en dan Albert erbij. Ja, fantastisch. Maar hij liet het juist er al een beetje terugskiemeren, hè? Bij het Ja. interview. Ja, wij Ja. dachten juist er al van, nou, Ik denk, nou, het is nou genieten van dit moment. En Ja. ik kan me voorstellen dat je dat dan in de Ja. winter bekend maakt. Ja. Maar, Het valt hier wat rauw op het dak, maar het is dus een heel dubbel gevoel. Ja, tuurlijk. Het is een moment. Hè? Dus dat doet wat met zijn familie, vooral maar hun ik, denk ik. En maar ik wel. Dus het is wel mooi. Maar ik vind het heel mooi voor Albert. En nou, dan kan ze hem maar kleermaatje. Want Nou, dat is een topzieler. dat is een hele goede ziel. Ja. Dus ik denk net dat er volle verhoren, ja. Nee, nou ja, misschien. Maar laten we nog een keer proosten dan op de joggende oewinning van Grauw. Van Albert Visser. En Ja, ik op deze mooi. beslissing. En op de takkomst van Ja. Grauw. Maar Albert Visser. Super. Nou jongens, dan de wedstrijd. Ja, wel een... ja, wel een Je moet slokje wel een nemen. slokje nemen, als je heel Ja. net, hè? Nee, precies. Dan de wedstrijd van Joert. Nou, Snits. Jeetje. Nou ja, want wij kennen die. En wij weten ongeveer dan... Hoe als dat het niet, hè? Ja, hoe dat dan gaat. Als Snits net zo goed presteert. Nee. Hoe wie dat Joert. Ja, dat komt heel best. We zien het mooi op een eilandje, maar de families is maar de lijn behind. Mijn op zie de zuske weer en een vriend van ons. Dus we hebben genoten. En dan is het een heel ander gevoel, ja. Dat is Ja. heel relaxed op zo'n voordek. Geen stress. Nee, heel weinig stress. Geen rare schuttingtaal. Nee, dat kan heel beheerst al hier dan. Ja, ik denk ken dus hier is wel. wat vinkjes. Heel- Het ze oor schuttingtaal. Arjen de Nou, Boer. Arjen de Boer. toch net alles. Klappen ze te squallen. Nou ja, ik had wel eens Het mij is wat maken. vroeg, hè, zo. Hè? Ja, het wilde er wel eens wat de roegen wil nu vallen. Ja. Dat is wat we daar van Nee, Snitse Sven binnen. Ja. zeg maar. Ja, nou ja, scootsie skippers. Scootsie Niet skippers. over socks. Ja, precies. Dat ben wij. Dan eventjes, want wat echt heel erg leuk wie, dat wie natuurlijk de strijd om de podium. Ja, super. Twa en treien, Ja, Jereveen. geweldig leuk. Ja, want Jereveen hier een dramatische start. Ja. Als jochende bij de eerste tonnen. Ja, En die wist niet, we moeten vader Lemmer eindigen. ja. En dan moet er ook nog een scootje tussen En dan komen. mag er eentje tussen. En wat doet Jenne Woord? Jenne Woord weer helemaal kwijt. Ja, die hier een prachtige start. Ja. Toch wel, ja. Ja. Nou, die wint kwijt. Ja. Ben achterin eindigen van het podium donderen. En daar is Jereveen ook komen. En het week nog even heel spannend tussen de Lemmer en de Jouwer. Hè? Waar treden we er zo? Want als de Jouwer nog een plakje opschoot weer, dan weer de Jouwer dus treden west. Ja, maar Weer van de Lemmer had het superspannend. lezenlid. En op een gegeven moment kwamen al die vaderwiens skippen die kwamen eroon. En toen moesten ze nog een keer door de wien. En daar is het lezenlid. Ja. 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 Nou, dan zullen ze haar nog wel eens een keer achter de eren schrapje. maar Nou, dit, Jasper, die weer hartstikke bleed. dat Met is iets. trederplak. Ja, zeker. Ja. zeker. En Jereveen doet het toch weer, net als mij, van de laatste 8 edities, Ja. zo'n keer op het podium. hè? Ja. Dat is wel knap. Heel En die knap. ene keer dat er net op het podium stier, Ja, toen stier Harmen op het podium. Ja. Maar lang waar. maar lang waar. Ja. Oké, Ja. dat is echt wel heel Dus opmerkelijk. wel 8 keer een brouwer op het podium. Ik. Ja, nou ja, jongens, het kampioenschap is beslist. Ja. Wat nog net beslist is,
Oh, is het gebaksklassement. Want de grote vraag Geertje, nou ja, ik zag het gebakje eigenlijk al steen. Hier is toch van de morgen weer een gebakje bij de roetbespreking bij Snits. Ja, ik hier een hele taart Oh, van de natuurlijk. commissie, van de wedstrijdcommissie SNIS. Die heb ik u deelt Ja. aan collega's. En, Ja, want maar ons ik, heb, is je rollend van het dek hoor. ken het. ik heb hem zelf net hoor, ik heb die van mij bewaren. Oké, en dit is hem. En die niet ook aan binnen en dan zou je gelijk van, deze bakker ken ik. Als ik me net vergis, is het bakkerij de Haan. Uit Snits. Ja. Oké. En dan moest echt de crème, hè, want ja, de puristen, ja, die vinden dat zeert. Maar ja, en de truc is bij Echt wel heel lekker. ja, oranje koek moest dus net direct uit de koelkast eten. Dan, Nee? dan is hij lekker op temperatuur en dan proest alle smaak. En Nou, het is hier warm, toch? het is hier goed op temperatuur. Zeker. Ja. En de crème droogt ze wat van de koek af. Maar goed, eventjes een gebakje op de veenhoop, zo'n 0,8. Best wat beskieren begoen, zeg maar, bij de cijfers. Dan uit er hennen een 8 lang waar wie crème, een joggen, starm, slagremmen, maar wel van een bakker uit Koudem. Een joggen, wordt zijn een joggen, 2, Elehuizen een joggen, 1. Het ben hege cijfers, Ljouwert een joggen, 8. Lemmer, ek een joggen, 8. Maar dat komt omdat het dezelfde bakker wie. Oh ja. Ja, dat kan je net En dan horen. nou krijgen we een winnaar. Want ja, dan moest het bekend maatje. Nou, ik vind nou even heel dreig. Ja. Want deze is heel lekker, maar Ja. wat ik net lekker vind is dit. Dat kan. Oh ja, dat is Daar hoor ik net van. Nee, zo'n nepvruchtje. Ja. het jij het alles af zo. Ja, is dat wel Ja, traditie? dat? Ja. Is dat ik voor de puristen? Ja. Want ik vind het net lekker. Nee, maar hoe, daar heeft hij geen hap van. Nou, hoe wist het nou? Want dan heeft het omdat ik lezen die- litten. Die dingen wel ken. natuurlijk. Nou ja, misschien is dit is Bakker de Haan. Dit is een hele, misschien wel een hele lekker vruchtje van Ja, Bakker de Haan. Ik zoek eens ze Ja? een zien, maar het zien de oude maar dan komen we op 9,8. Nou, Dan dat kind, hè. Dan hebben we treien met 9,8. Ja, dus wat De jouwt dan de terugslag? Nou ja, ik ben net de Frieske Jannie van der Heijden. Nee, dat dat is ben nou. ik. Nou, dan jouwt de terugslag toch dat marsepien denk je wat er op die van jou het ziet. Oké. Want op die van Lemmer ziet ik zo'n marsepien ding, maar dat weer te grut. Dat Nee, is dat vind ik net vies te volle. Oké. Dat Dus, is het dus tussenweer. Lemmer hier een 9,8. Dat hebben we weer een rectificatie. Maar daar is ook geen enkele moeite mee. Dat wordt dus nou een 9,zoon. Ja, Dan wordt dit snits. ik een 9,zoon. En 9,zoon. dan bloed jou het een 9,8. Wint jou het? Ja. Heel toevallig. Geheel Heel toevallig, toch? Nou ja, dat is toch een aardige opstekker van Willem. Want hij had natuurlijk een relatief zwier kampioenschap achter de rug. Maar dit zal hem goed van. Ja. Dat jou het gebaksklasse Ik denk, ja. Willem? Die met z'n vieren. Proost. Ja, we proosten op Willem met het gebakklassement. Ja. Nou, dat ook moet, hè? Geertje, want ja, dat is natuurlijk het orakel van Omroep Friesland. En de hier van tevoren, hier staan al je versissings. Oh, God. Ja, we pakken ze er even bij. Ja. Nevens Geertje is Jereveen de absolute Ja. topfavoriet. Nou, het Eindigt waren als we. tweede, oké. Duidelijk. Eindigt grauw als stredde. Nou, die is als Mwah. eerste. Dus Op echt net podium. goed. Wordt snits de grote verrassing. Ja, dat heb je wel sommige verrast. wedstrijden mooi. Dat is wel verrassend. Ja. Ja, nou ja, maar dat Ja. zijn dus toch ook letter trouwens. Een yo-yo, hè? Jo. Dat is ik verrassend. Dat is echt verrassend, Ja. dus dat klopt wel. Ja. De mooiste wedstrijd die op Starum, zei de Sto. Nee, dat is net weer. Dat weer Juster. Juist, maar Ja. ik vond jou het echt leuk. Nee, ik vond Juster echt een Oké. fantastische wedstrijd. Bij deze, Ja. Lemmer. En de beslissing valt op de laatste dag. Nee, Dat is echt net hier. Nou, nee. En de hele mannen eindigt het hier krek net in het linkerrichtje. Oh, dat heb ik net zijn. Ik lees de Dat klemtoon, precies dan. misschien een beetje oors. Maar die ben een stof de eindige en dat is toch wel goed voor zijn. Maar goed, uiteindelijk, wat vind je van deze score van Geertje? Nou, ik vind het best knap. Ja, het is net makkelijk, al die versissingen. Dat is zeker net makkelijk. Nee. Maar laten we het even Maar in ik de ga snit net naar het casino. Dat Nee, dat rijden we nee. maar achteruit. Nee, Laten we dat- dat vooral ja, net ja. van. Vist te duwen. Nee, Fiesta Joer en Ja. de kist beter ergens op het terras zitten, mijn witte wien. Ja, toch? dat is Ja, dat is beter. wel leuker. Ja. Maar hoe sjost overom op het kampioenschap, Dini? Ja, nou ja, het wie uitdagend, dacht ik, voor een heel soort skippen. Het is, er zijn een heel soort skippen die verschillende uitslagen hebben. Hè. Mooie hege scores en ja. Dus En lege scores. Ja. Ja, dus ik vond het mooi. Ik heb een mooie wedstrijd gezien. Het niveau van de wedstrijd, dat was juist volgens mij, jij juist ik al zijn. Het niveau van de wedstrijd is gewoon goed. Hè. De banen is er ook algemeen goed in. Ik vond die van Terhenne, de hinden nog wat meer moest misschien. En Joert? Nou, ik dacht dat ze er ik wat maximale eruit hellen in. Het is toch moeilijk maar een draaiende wien de hele tijd die banen wat Ja. goed houden. Maar nou, Ja. het ziet genoeg strijd in, dacht ik. Zeker. Nou ja, het is wel grappig om te zien dat Snits, die presteert vooral goed op een snitsenmarkt. Ja. Ja, ze winnen nog bij Terhenne en ze En winnen jij Joert. een op een lemmer. En Jereveen op een lemmer. Ja. Kijk eens dat, ja. Ja. Maar wij hebben op Lemmerik altijd één goeie en één minder dag. Dat is een hele pad, maar dat is altijd zo. Ja, dat wie dit hier net was. Nee, Een keer nee. tredje en een keer
Correct hadden. Twadde, krijg ja, twadde. Ja, ja, maar die ja. fotofinish. Ja, fantastisch. Ja, daar hier ik eigenlijk wel een camera op hebben. Hoe Ja. keert het dan op het achterdek bij Snits, bij het volgskip? Ja, nou, dan is het wel even de adem inhalen. Maar ik ben er gelukkig net bij op het volgskip. Maar dat is wel... Nou ja, dan ben je wel even teleurgesteld natuurlijk. Maar Ja. nou ja, goed. Nee. Het is echt net makkelijk voor de winstzielen. Nee. Dat is Maar zo. van al met al, hoe zoest de voormalig strategisch adviseur dit kampioenskip voor Snits gearvetje? Ja, nou, er is nog wel werk aan de winkel. Maar Ja, er staat- bijvoorbeeld? nou, Wat dan? Ze maakt stabieler. Ja, dat is het. Hè. Je moet eigenlijk, als je voor de podium plakken gaan willen, met het mij een uitslag van beneden. Maar moet je eigenlijk bij de topsize zitten, gemiddeld waai, dan doe je het aardig. Ja, dat is eigenlijk wat Douwe Visser van Grauw hield hij dat. Die is Ja. ongelooflijk stabiel. Ja, enorm. Toch? Want het zus dus ik als zus naar die punten ontalen. Ik heb dat even vergeleken met de punten ontalen van de laatste jaren. Nou, de winnaar zit altijd ergens tussen de 20 en 30 punten. Maar de nummer 2 zit vaak 33, 34, 34 punten. En dat is nog volle meer. Dus ze hebben een hele grote groep die wisselende uitslagen. Nou ja, dat kan betekenen dat de skippen dichter bij elkaar komen. Hè, dat... Zou dat misschien bij de formule te krijgen, hè? Oh ja, nou ja, formule, ja. Nou, Was het terug, hè? Nou, het is... was het haast net een C. Ja, dus de formule is de formule, maar het is volle belangrijk wat er daarna maar zo'n formule gebeurt. Hè. We hebben daar rond de 20 hier 4 formules rond. En die formules die zijn wel redelijk oké voor dat moment. Maar ja, dan gaat het daarna hoe je maar de vereniging, dus het bestuur, de leden, hoe je er dan mee omgaat. Ja, maar bent Dini, nou heel we streng hebben, geweest, we hè? hebben al die formules aan. En toch binnen het heel tijd dezelfde scootjes die het voor ons zien. Ja, dus in de basis met al die formules net verkeerd. Alleen nog daarna gebeurt er iets dat die clubs die gaan allemaal die scootjes weer ontverbouwen en die zie je de randjes op en daar terug werkt het zo'n formule op een gegeven Nee, moment meer. Klopt. Dus je moet als vereniging, ik chim door het te zussen, dit is de formule, als wij daar wat om verbouwen willen, moet het geen kweer doen of uitbreuk doen over zo'n formule. En ons blijf je aan de gang. Zo En dat is is wat het. er steeds gebeurt. Ja, Dus je moet, dus Dini Visser. Ja. Goed, dan ben we er nou aan daar. Het moment van Geertje. Oh, Ja, God, dat hebben we net hoe nooit. heeft er ja. net doen nijtocht? Nee? Nou ja, ik denk, verzinnenlist. Tom Poes, verzinnenlist. Journalist, ik moet even denken. Ik denk toch de finish Joet van Grauw. Ik vind toch fantastisch hoe zij zield hebben. En ik dacht toen hij over de finish ging van zou dit zijn laatste SKS-wedstrijd wezen. Omdat, vanwege dat interview juster. Maar dat wisten we toen nog net. Maar ik denk, kijk, hem lezen van hoe er juicht en hoe er docht. Dat hij hem dat zelf weer realiseert. Dat kon ik net. Maar de eerst wel, ik vind gewoon het algemene moment van mij. Oh, ja. Van de Mijn oude hoedje. 14 dagen. Dat is gewoon het zielen van Grauw. Ja, nou dat is absoluut zo. Ze moeten heel kwart nog, is het een moeilijke beslissing. Daar is natuurlijk maar die high-tech wel mij maken om te zeggen van, nou hoor ik ermee op. Het verdouwen ik een moeilijke beslissing was om te zeggen van, ik stop. ja, ik weet het niet. Zo volle contact heb ik net maar douwen. Maar ik kan me wel in denken dat dat dregen beslissingen binnen. Want ja, hij veelt zich nou wel goed, denk ik. Want hij ziet er goed uit alweer. Dus ja, misschien kerst nog wel een keer. Maar ja, dat hoor is ik weer. Daarna Zo is is het. niet. En één ding, hij helpt die high net meer in. Ze blijven keurig Ah, allebei op jongens Dat neer. is ik wel heel mooi. Toch? Ja, Ben je weg van die discussie, joh. Ja, ja. En Albert begint weer gewoon op 0. Ja. Dus Ja. succes. Ja. Ja, toch? Ja. Nou, we zijn er toch in. Ik vond het hartstikke leuk dat de virus, Dini. Ik, Ja, dankjewel. Doek. Ja. Geertje? Ja, Ja. we moeten weer een hier wachten. Nee, we moeten helemaal Je niet hem in wachten. terug? We gaan gewoon terug. Oh, wat leuk. Elke Ja. maand gewoon weer. Ja? Ja, dat heb ik nou bij deze. Breaking news. Oké. Breaking news. Ja, dat vind ik nice. Ja? Ja, Ah, ja. dat heb ik eigenlijk nog net online bij de haatredactie. Maar net goed, met mij. ik net bij die. Ja, weet je. Oh, trouwens, ook is trouwens vol. Ja, na je wieken. Na je weekend naar de bakker. Ja. Naar de bakker van Ljouwert. Ja. Ja. Om daar een sticker te oerhandigen. Maar Geertjes Ja, keurmerk. dat vind ik wel heel leuk. Dat komt op de Ruud. Ja, Ja, ik. toch? Vind Ja. ik. Ik Hartstikke denk goed. dat ze het smoordrok krijgen. Ja, ik denk Ik denk het, vooral oranje koeken. Ja. Net om te slepen. Trouwens, van de IFKS, je mag het gewoon opsturen naar Ljouwert, door zijn gebak. Geertje, zal alles een cijferjan. Zet hem op. En we beginnen in Hielpen, toch? Ja, we beginnen in Hielpen. Goed, nogmaals dank. Ik zou zeggen, graag om de volgende keer, om de volgende klapper. Dan ergens in, welke maand ben we dan? Augustus, denk ik, hè? Ja. Ja, augustus. 1 augustus. Dag.